En jij, mevrouw? Zoals ik van jou zei, meneer. Als je oren gaan opmaken en luisteren van mij, ga je horen wat zei ik. Die man is aan het tief proberen. Ik kom later niet aan de huis toe, meneer. Omdat ik zei dokter, maar die is maar dokter. Meneer, wat type werk doe jij? Business. Wat is business? Business. Wat is business? Business. Je bezigheid toch? Maar die school bij de bezigheid. Of is je de baas? Meneer, vraag nog wat. Ik zeg je business. I'm a businessman. Kan je niet zien wat ik aan? Ja. Wat ik graag wil uitvinden is die uren waar je werkt. Werk je nachtstof of dagstof? Hij werkt van die ochtend tot later niet aan. En die nacht, mevrouw? Die nacht. Sometimes it's a En komt hij niet voor naar huis toe, als je niet vroeg in huis zit. Sometimes a buyer. Geef me kans. Geef me kans. Hoe kom je praten wanneer je echt praat? Mevrouw, ik heb een vraag. Aangezien je zei je werkt de hele dag. Dan je niet overtime. Overtime! Dank je. Overtime! Dank je. Op een weekend overtime! Dank je. Hij kan straks aan mij keer toe gaan op een zondag. Zo jij is... Ik ken niet mijn business. Bitch, I see what you did there. Ik versta nog steeds niet wat die problemen zijn. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. Maar hier mijn haar gaan doen. Wat? Zo, jij wil van mij zeggen. Jij wil van mij zeggen. Ik is professioneel als ik dit opzet. You make me blush. Jij krijgt niet genoeg aandacht van hem. Hij spandeert meer van zijn tijd bij die wereld. Bij de wereld, ja. Waar krijg je nou die foto? Werk jij, mevrouw? Ja. Zo hij Ik zorgt alles voor jou. Ja. En waar? Ik werk online. Online. Ik is een influencer. Ik is op TikTok. Ik is op Instagram. Wat is jouw Instagram en Als mevrouw Jackson. Ik is baie bekend. Ik heb 2,1 miljoen followers. You are a liar. Lies, lies, lies. En jij meneer, zo jij focus meer op jou. Ja. Waar gaan je mama naar Instagram nou? Wat is hier gepleegd? Gaan we gaan volgen? Wat praat ze? Mevrouw gaan niet volgen. Meneer, wat hier gebeurt bij mij? Waar ga je meer? Aanverming, waar ga je meer? Die praat van aan op tijd. Waar ga je meer? Lijkt voor mij, jij luistert niet naar mij en je luistert niet naar je vrouw. Ik luister meneer. Kom net naar die punt toe. Ik wil net recht Wat doen. ik doe met mijn patiënten, dat ik zeg patiënt. Zo zij is een influencer. Meneer, ik ga zeker maken, ik kijk alle video's. Als ik zie ze krijgen min likes en min followers, dan ga ik haar recommend om mijn account af te halen. Want zij moet op. Als je samen met je meneer, want als zij een influencer is en ze maakt video's en ze krijgt min likes, min followers, dan kan zij maar net zo die account remove en aan gaan. Ik krijg niet minder als 10k likes per video. Als ik Hoe kom jij voor op Instagram? Als iemand wat single is of getrouwde persoon? Ik single ik. So we don't have the capacity. Meneer, weet je dat zij is op Instagram en op TikTok? Je weet het. Ik van nou, het nou hier. Ik kan zien op social. Ik focus aan mijn, ik zeg dat ik focus aan mijn werk. Ik focus dan aan mijn werk. Die heeft ze mij geen niet geweest. Ja, maar hij probeert die werk gaan zetten. Meneer, hij iemand bij werk. Ja. Ik heb zijn poon gezien. Meneer, ik kan ze machine om te teren als ik het zie. Dan moet je mijn kap. Dan gaan de kap wijzen. Meneer, als je alcohol is, Drink water. maar als je kwaad maakt, als dan tegen je bij je smaakt. Drink net water. Ik zeg, drink net water. Hoor je me? Niet voor Ik drink wijn en brandy. Kom je voor jezelf. Ja. Ik maak een klomp geld. Maak je meer als iemand? Ik maak meer als een. Meneer, kom naar die pen.
Wat gaan help dat onze verhouding beter gaan? Wat gaan help? Wil met elkaar kans geven. Spandeer tijd met elkaar. Weet wat, ons maak al lang dan gekort. Ik is klaar met die verhouding of laat ik zeggen marriage. So ik ga nou lopen. Stop, los me. Kom ik over jou aan, mevrouw. Meneer, kan je alsjeblieft weer een 12 seconds later. Ik hier, Mara. Je wordt niet hier voor. Hé, Mara. Wat vraag je van me? Nee, man. Ano ba kung hindi ko isang ito? Eh, yung prapan nyo. Kami Lisa. Betaal mas voor die sessie. Ja. Je sino ka ni Tiapan, man. Je sino ka ni Tiapan, man. Ito ko sa violence. Ik guardo eu. Ken je mij? Emang pernah man. Prescribe it for you. Niet voor jou, niet voor haar. Ik kan niet I don't. Kan ze dit? Ik denk niet dat je bij de meeting iets kunnen van die man. Deze kan van die man, zoals ik zie. Even kies bij wow. Als je aan je vrouw. Mijn strijd, ik is 4 jaar gestudeerd van die manier. Ik heb ervaren. Worry. Hoe was het? Worry. En die leraar om te lezen. Kita nyaman lu. Oke, kita.